Wat we bereikt hebben in Nederland is dat we een hele goede ouderenzorg hebben. Daar kunnen we echt trots op zijn. Daar geven we ook heel veel geld aan uit en daar zullen we ook heel veel geld aan blijven geven. Maar er komen gewoon straks 2 keer zoveel ouderen en we hebben een arbeidsmarkt waar veel minder jongeren actief zijn. Dus we moeten het wel anders organiseren. En dus is de staatssecretaris de komende tijd op tournee terug Nederland om te praten met ouderen en zorginstellings. De landelijke staat is in Friesland bij Zwettenheim in Ljout. Een combinatie van een verpleeghuis en appartementen dat ouderen zelfstandig wonen. Er is niemand die echt voor zijn plezier bij ons komt wonen. Dus als dat niet echt nodig is, probeer je ook iemand zo lang mogelijk thuis te helpen. Is dat mogelijk? Voor sommige mensen wel. Ook voor meer mensen dan wij denken dat nu het geval is. Als je bijvoorbeeld in de zitting waar we nu zijn, in Westeinde, hebben wij het verzorgingshuis al opgeheven. Hebben we alleen nog een verpleeghuis en een groot wooncentrum. Dan kan er heel veel als je in zo'n wooncentrum ook 24 uur zorg biedt. Dat er al een soort verhoor is in de ouderenzorg, verneem ik de ouderen zelfs. Vandaag in de dag vind ik het helemaal dat wij, hoe moet ik het zeggen, eigenlijk aan je lot overgelaten worden op het ogenblik. En dat vind ik heel moeilijk. Ik vind het eng. Dus dat zou je nog wel even zien de staatssecretaris deze wollen? Ja, absoluut. De staatssecretaris wil met de bezitters zijn visie op de ouderenzorg vormen. Waar heb je dan het meeste zorg over? Nou, om wat er nog gaat gebeuren. Ja. En als ik dus nou niks meer kan, want ik doe nou alles zelf nog. Ja. Ja. Maar ik weet dat het niet meer goed gaat. Nee. En dan denk ik, ja, waar moet het allemaal heen? In Friesland zijn al verschillende projecten om de zelfredzaamheid te vergroten. Hier in Zwettenheim zie je verschillende partijen naar moderne vormen van zorg. Wie gelijk het voorkomen van zorg. En dat is echt waar we in de zorg ook naartoe moeten. Niet vanuit systemen redeneren of vanuit de indicaties redeneren. Maar wat hebben mensen nou echt nodig? Wat kunnen ze zelf? Wat kan de omgeving? En wat kan de gemeente of wat kan de organisatie doen? En daar ligt echt de sleutel voor de zorg naar de toekomst toe. Het rekening houden met je persoonlijke situatie. En daar zijn hier erg goede voorbeelden van.